Vastenavond, beste mensen allemaal. Alaf! Wat een geweldige avond. En geweldig dat u er allemaal bent. En hoe geweldig is het om vanaf deze plek, in deze bijzondere zaal, al deze carnavaleskische hoogheden te mogen aanschouwen. Winnaars, jubilarissen, vastenavond, hoogwaardigheidsbekleders, verenigingen en organisatoren van alle kampioenschappen, de Blauwschuut. Welkom allemaal hier in het Knoevelement. Een moment dat altijd ontzettend hoog op mijn agenda staat. Naast de statenvergaderingen, collegeoverleg, kabinetsvergaderingen, teamoverleg, werkbezoeken, Haagse overleggen, veiligheidsregio, benoemen van de burgemeestersregio, de deals, banketten, ontvangsten, recepties, personeelsfeesten, provincieborrels. Toch echt een van mijn favorieten. En voor de schrijvende pers, wees gerust. Ik heb geleerd van het Knoevelement van vorig jaar. U schreef over mijn nog te ontwikkelen performance en mijn gevoel voor humor. Terwijl ik toch altijd smakelijk moet lachen als ik de Limburger lees. Maar ik ben u zeer erkentelijk voor al uw op- en aanmerkingen, al uw tips. En ik kan u beloven dat ik 25% beter zal zijn dan vorig jaar. Ik heb mijn speech namelijk met een kwart ingekort. Maar terug naar de bedoeling, zoals u in het filmpje zag. We hebben vanavond een eregast. Dames en heren, Lex Uiting. Beste Lex, we zijn natuurlijk ontzettend blij dat je er bent. Maar de eerlijkheid gebiedt me wel te zeggen dat je niet de eerste was op de lijst. Maar eerlijk gezegd, eigenlijk was je nummer 23. Maar goed, je stond wel op de lijst. En dat kan niet iedereen zeggen. Hè? Ja. Nee, ik had eerst Dennis Wiersma gevraagd, die minister van Onderwijs. Dan had ik nog een appeltje mee te schillen in verband met de CITO-toets midden in vastenavondtijd. En wat denk je? Hij was ineens geen minister meer. Ineens weg. Nou, toen heb ik Wopke Hoekstra maar gevraagd. Die was ook gelijk weg. Die schrok zo van de uitnodiging dat hij direct groen uitsloeg. Maar dat kwam hem natuurlijk wel goed van pas in Europa. Ja, die duurde even. Ja. Nou, toen belde ik staatssecretaris Uslu van Cultuur. En wat denk je? Direct gevlogen. Ja, ik begon me toen wel een beetje zorgen te maken. Ik denk, zorg. Ik bel Ernst Kuipers. En die wilde niet. Hij voelde wat weinig ruimte. Ik zeg, man, dat ben jij niet, dat is André Kuipers van Ruimte. Maar hij was al weg. Ja, Mark Rutte, die had opnames voor het programma Ik Vertrek. Het ziet er trouwens uit dat Mark dat in 2 seizoenen gaat opnemen. Nou, Sigrid was inmiddels ook weg. Thierry is de weg kwijt. Ik heb nog gebeld met Alexander Pechtold, maar die moest zijn rijbewijs verlengen. Ik omzichtig Pieter bellen, maar die had een sleuteloverdracht elders. Chantal Jansen durfde ik niet te bellen. Die blijft meteen slapen. Ja, en mijn echtgenote is iets te stapel op Huub. Nou, toen heb ik Beppie gebeld. Ja, die zit in een helikopter naar Spanje. En Frans Teunis zit in Oostenrijk. En een vriend van de zoon van een van onze bodes, die zou het wel leuk gevonden hebben als gast. Maar die moest stage lopen in het ziekenhuis. Ja. En uiteindelijk zijn we bij jou terechtgekomen. Ja.
Maar we zijn zo blij dat je er bent, hè? Bekend als liedjeschrijver, ambassadeur van de Limburgse taal en de vastenavond, BHV'er. Nee, niet voor de pleisters. BHV, bekende, hooglustige Venlonaar. En natuurlijk presentator bij RTL Boulevard, bij RTL 4. Na alle actualiteit over grensoverschrijdend gedrag kun je beter ook daar zitten dan bij de NPO. Ja. Ja. Overigens, een van mijn illustere voorgangers die zei ooit: Limburg is de provincie met de meeste grenzen, dus loop ik de meeste risico op grensoverschrijdend gedrag. Ja. Maar, waarde mede-Limburgers, laten we vastenavond gebruiken om niet grensoverschrijdend, maar grenzenoverschrijdend te vieren. Laten we vooral met elkaar lachen. Grenzeloos lachen. Carnaval is immers het feest van de narren. De omkering mag dan even regeren. Even elkaar een beetje voor de gek houden. Even zetten we alles op zijn kop. Altijd met respect. Waarbij natuurlijk de hoogste bomen natuurlijk de meeste wind moeten vangen. En dat brengt mij bij het college. Ja, gaat er maar eens voor zitten, ja. Ik ga ze eens even aan u voorstellen, ja. Maar ik zal voorzichtig zijn, per slot van rekening betalen zij het bier vanavond, dus... Ik stel ze graag aan u voor en bespreek dan ook even de toetsresultaten. U zult denken, de toetsresultaten? Ja, CITO wilde per se de toets dat die deze week werd afgenomen. De BCL en de SLV hebben ook bezwaar gemaakt. Niet zozeer om de datum dicht bij carnaval, maar ze bleken zelf collectief gezakt te zijn voor een eigen CITO-toets destijds. Maar terug naar de toetsen. Onze collegeleden... Ja, er komen er nog meer. Wacht maar. Ja, nou kon die. Ja, dat zijn... Ja. Dank je. Spontaan, ja. Nou, terug naar de toetsen. Onze collegeleden hebben allemaal verplicht de vastenavondtoets moeten ondergaan. Samen met de oudste universiteit van Limburg, de Narrenuniversiteit, is er namelijk een examen ontwikkeld. En die resultaten ga ik even bekendmaken. Ja. Mag ik u voorstellen aan Jasper Kunstelaars, gedeputeerde van Cultuur. Daar hoefde nou ook niet, hè. Blijf nou maar gewoon zitten, jong. Mag ik u voorstellen aan Jasper Kunstelaars? Goed zo, Jasper. Gedeputeerde van Cultuur, Erfgoed en Mobiliteit. En voor alle duidelijkheid, erfgoed en mobiliteit betekent niet met de schutterij Sint-Hubertus bij Tegelen de grens over te trekken om goedkoop bier in te slaan bij de drinkgoed in Nettentaal, hè? Dat je het weet. Maar Jasper komt dus uit Tegelen. En die tweestrijd tussen Venlo en Tegelen die schijnt nog steeds sterk te leven. Veel mensen in Venlo hebben hun badkamer gelatext. Ze moeten er niet aan denken om hem te tegelen. En Jasper is ook onze dialectspecialist. Dus hij kreeg de toets met de vraag: het is zwart, hangt boven Kerkrade en begint met een J. En Jasper vult in: waarschijnlijk een meteorologische storing. Maar het moet natuurlijk zijn een Jans Roesje Witter. En dan ben jij degene die mij adviseert om Limburgse les te nemen. En cynisch vroeg hij ook nog: en lukt het een beetje? Dus Jasper, als die zich nog een keer minstens moeten bemoeien met mijn spraak, dan zei hij dit met het voetje kweer in de bank, schijf getrokken wijpol. Maar desondanks, je was geslaagd. Ja, eens even kijken of dat ook voor Leo Fase geldt. Onze gedeputeerde van onder andere landelijk gebied, faunabeheer, IPO en natuurlijk vastgoed. En die dacht meteen, dat doe ik vastgoed. Maar dat moeten we nog maar eens even zien. Nee, hij is een groot dierliefhebber. Elke week hebben we het erover.
In de weer met de dassen, de reigers, de pimpernelvlinders, de bevers, de wolven, de bosvleermuizen, de heikikkers en het fokprogramma voor de eikelmuis. Kost klauwen maar geld, die beesten willen helemaal niks. Ik kan het, die doen het voor minder. En natuurlijk druk in de weer met de korenwolf. De kratte korenwolf staat op zijn kamer tot aan het plafond opgestapeld. En de CITO-vraag van Leon was: op welke plek in Limburg is het ongunstig investeren in vastgoed? En die had het goed. In Geleen, want gans Geleen waggelt. Waarmee ik de jubilerende Flarisse feliciteer met 7 keer 11 jubileum. Van harte gefeliciteerd. Maar ook Leon, geslaagd. Komen we bij Eliane de Molen. Gedeputeerde van onder andere bestuurlijke verhoudingen, onderwijs, arbeidsmarkt, regiodeals, Europese fondsen en nog van alles wat. Ze studeerde rundveehouderij aan de Has in Den Bosch, post-HBO Milieutechniek, rechten aan de Universiteit van Maastricht met 2 masters, Nederlands recht en globalization en law. Kortom, je kunt wel zeggen, ze heeft de school wel afgemaakt. Ja. Nee, Eliane is zeer ambitieus en breidt haar invloed fors uit. Inmiddels is het al gelukt om zo'n Hans prins te maken van Eckelrade. Hans, waar zit hij? Nou ja, hij zit er. Ja, waar zit je, Hans? Ah, kijk, dag Hans. Ja. Helemaal goed. Alleen, Eliane, nou wonen er in Eckelrade maar 535 mensen. Maar het begin is er. De verovering van de wereld begint altijd klein. Ze heeft ook een hond. Met Mechelse gedraaide pootjes. Die brengt haar elke dag de krant. Alleen de laatste dagen niet meer. De buurman heeft de krant afbesteld. Oh, dank je. Lekker. Tada. Oh. En de CITO-toets van de carnavalsvraag die we Eliane hebben gesteld. Met welke provinciebestuurder komt de carnavalsvereniging Eckelrade het best overeen? En haar antwoord was de gouverneur natuurlijk. Maar die snapte ik ook niet. Dus ik even denken. De vereniging heet de Braggeleren. Ik heb het even opgezocht. Het is heel netjes, aardig woord voor een prutser. Nou, dankjewel. Nee, dat hoeft het niet. Nee, nou snappen ze het heel goed. Ja, goed zo, ja. Maar Eliane, je bent geslaagd. Met lof. Dan is daar Michael Teuns. Gedeputeerde ruimte, wonen, bodem en water. Kortom, zodra je het provinciehuis uitloopt, zit je in de portefeuille van Michael. Aarde, water, lucht, alles. En aangezien hij dus de gedeputeerde is die over alles gaat, kunnen we hem ook overal de schuld van geven. Maar Michael is onze Benjamin. En natuurlijk maken we geen grapjes over je leeftijd, Michael. Maar ik wil straks wel even je polsbandje zien als je een biertje bestelt. Ja, van ons mag je best wel een biertje drinken, hoor. Maar je moeder belde en die zei dat ze het geen goed idee vond. Michael is trouwens de enige hier in het knoevelement die bij de uitnodiging er een briefje bij kreeg. Je hebt gegeten en je wordt thuisgebracht. Ja, en de vastenavondvraag die hij kreeg: welk dier past het beste bij de gouverneur? Ja, nou wist ik wel, ja. Een ezel. Maar het klopt wel. Ik heb namelijk een ezel gekregen. Een gouden ezel. Jawel, van de Heerlijkse Wenkbulen in 2021. Dus het klopt, Michael. Je bent geslaagd. Nou, we zijn bijna rond. Nog 2 te gaan. Gedeputeerde Stefan Satijn van onder andere Economie, Financiën en Bedrijfsvoering en Public Affairs.
De man die dus over het geld gaat, de middelen. Zijn favoriete muziek is Nights with White Satin. En de laatste tijd speelt hij ook verrassend vaak Hotel California. Zoals gezegd, de man van de middelen. Alleen zuinig. Zo zuinig. Hij staat met 1 kaars voor de spiegel en viert zo de 2e advent. Ja, dus er zal vanavond wel slechts een blokje kaas blijven vanavond. En dat zonder tomatenketchup. Want VVD'ers en tomaten. Mwah. Ja. En de vraag van Stefan was: in welke stad voelt een gedeputeerde van Financiën zich het meeste thuis? En u raadt het al, het Jokes Rijk. Conclusie, rijkelijk geslaagd. Ja, tot slot. Het is gewoon een kwestie van oefenen. Tot slot hebben we Mark van Galdenberg. Tja, Mark. Ja, wat zal ik zeggen? Nee, Mark is gedeputeerde van Sociale Agenda, Handhaving, Energie, Klimaat en ook van Sport. En hij had mij de tip gegeven wat meer aan sport te doen. Nou ja, ben ik maar met denksport begonnen. Op hoog niveau. Ik puzzel op zolder. Nee, de man van de allermoeilijkste en de meest verschrikkelijkste vragen uit zijn tijd als lid van Provinciale Staten. Dus tegenwoordig als gedeputeerde mag hij alle moeilijke vragen nu van makkelijke antwoorden gaan voorzien. Dat is toch wat anders, Mark. Maar u kunt het zich dus wel voorstellen. Velen zagen Mark destijds het liefst op een verkiezingsposter. Dan is die draagbaar, geruisloos en makkelijk te verwijderen. Ja, hij woont er ergens in die gemeente Landgraaf en heeft nu aftershave met chloorreuk. Dan denken de mensen dat hij een eigen zwembad heeft. Ja. De CITO-vraag voor Mark als oud-badmeester, die was: als het college kopje ondergaat, wie red je dat het eerst? De gouverneur natuurlijk. Geslaagd, Mark, heel goed, jongen. Top, man. Ja. Dames en heren, u merkt het wel, hier staat een hele trotse gouverneur. Trots op veruit de mooiste provincie van Nederland. En dan mijmer ik wel eens, als ik van het provinciehuis terugrijd naar mijn huis in Gennep. Dan zie ik de Maas glinsteren in het maanlicht. Dan omarm ik het ei van Sint-Joost. Dan hoop ik dat de tunnels bij de A73 verdomme niet dicht zijn. En glijdt Limburg zachtjes aan mij voorbij. In Gennep zie ik nog het licht branden op de burgemeesterskamer. Hans werkt nog lang en hard en wil ook graag zeggen: hier brandt de lamp. En dan klinken die mooie woorden in mijn hoofd. Waar in het bronsgroen eikenhout dat nachtegaaltje zingt. Over dat malse korenveld het lied des leeuwerichs klinkt. Ik kom bij kans niet in slaap en verheug me omdat ik weet dat ik morgen weer opsta in Limburg. En dan wil ik maar één ding: in de auto stappen en naar het zuiden gaan. Hé, Lux, moet je daar niet eens een keer een liedje van maken, man? Lief Louis, dank voor uw aandacht. Ik wens u fantastische, alles overtreffende rood, geel, groene, geweldige vastenavond. Alaaf.